أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Over de verdeling van de oorlogsbuit van de slag bij Hunain. Er zijn nog wat meer details hierover, zoals eerder vermeld, toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de oorlogsbuit verdeelde en de soldaten hun deel gaf, verdeelde hij het grootste deel van de Khoms onder de leiders van de Quraysh en andere Arabische leiders met als doel de wederzijdse relaties te versterken. Aan sommigen gaf hij 100 kamelen en aan anderen gaf hij 50 kamelen. Hij gaf zoveel van de buit aan anderen dat sommige van de jongere Ansar erdoor werden beïnvloed. Zij voelden dat door hun dienst en liefde voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zij meer recht hadden op de buit dan anderen. Ze begonnen te zeggen: moge Allah de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam vergeven. Hij zegent de Quraysh, maar vergeet ons. Deze gevoelens borrelden op in hun harten. Ook al druipt het bloed van deze vijanden van onze zwaarden. Iemand uit hun midden zei eveneens: als de omstandigheden moeilijk en ongunstig zijn, worden we geroepen, maar de oorlogsbuit wordt aan anderen gegeven. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hiervan op de hoogte kwam, riep hij de leider van de Ansar, Hazrat Sa'd bin Ubadah, op. Volgens sommigen was het Hazrat Sa'd die de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam over dit alles informeerde. Hierop vroeg de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: Sa'd, wat is jouw mening over deze kwestie? Hij antwoordde: O boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, ik ben ook maar een lid van mijn volk. Met andere woorden, dit kan ook gevoelens voor mij hebben. Hierop zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam tegen Sa'd: verzamel alle Ansar. Daarom verzamelden ze zich allemaal in een tent. Sommige muhajirin sloten zich ook bij hen aan, maar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: ik heb alleen de Ansar geroepen. Dus de muhajirin werden weggestuurd. Toen richtte de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zich tot de Ansar en zei: O gemeenschap van de Ansar, wat is de zaak betreffende u die mij heeft bereikt? In antwoord op deze vraag van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zeiden de leidende leden van de Ansar: O boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, geen van onze wijze leden heeft zulke opmerkingen gemaakt. Sommige emotionele jongeren zeiden echter: moge Allah de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam vergeven. U zegent de Quraysh, maar u berooft ons hiervan, hoewel het bloed van deze vijanden van onze zwaarden druipt. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam richtte zich vervolgens tot de Ansar en vermeldde de gunsten en zegeningen die aan de Ansar waren verleend en zei: O Ansar, toen ik je ontmoette, vond ik je niet op een dwaalspoor en heeft Allah jou niet door mij geleid? Jullie waren een verspreid en ontwricht volk en vijanden van elkaar, maar Allah heeft via mij wederzijdse liefde tussen jullie laten ontstaan.
Je was arm en behoeftig, maar Allah heeft jou rijk en welvarend gemaakt door mij. Als antwoord op alles wat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei, zouden de Ansar zeggen: dit alles is een gunst van Allah en zijn boodschapper. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dit antwoord van de Ansar hoorde, zei hij: waarom antwoord je niet aan mij? Ze zeiden: o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, wat moeten wij antwoorden? De heilige profeet zei: als je wilt, kun je dit tegen mij zeggen. En je zou de waarheid spreken, en jouw verklaring zou juist zijn. Je kunt zeggen: o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, je kwam naar ons toen je was afgewezen. En mensen hadden u verloochend, maar wij geloofden in u. U had geen helpers, en de mensen hadden u in de steek gelaten, maar wij steunden u. Anderen hebben u uit hun stad verdreven, maar wij hebben u bescherming geboden. U ging gebukt onder familieverantwoordelijkheden, en wij deelden uw verdriet. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dit zei, sprak geen enkele Ansari. Ze luisterden allemaal met gebogen hoofd en vol schaamte. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam legde vervolgens aan de Ansar uit waarom hij op die manier met de Quraysh omging. Hij zei: je hebt de islam al geaccepteerd en het geloof was vastgeworteld in uw harten. Maar de meeste Quraysh hebben de islam pas onlangs aanvaard, ten tijde van de verovering van Mekka. Velen waren inderdaad nog niet echt toegewijd aan de islam. Vergeleken met de eerste gelovigen hadden deze nieuwe moslims meer behoefte aan vriendelijkheid en geschenken, zodat de islam zich stevig in hun harten kon vestigen. En de Quraysh verdienden ook deze vrijgevigheid, omdat ze zoveel verloren hadden in de vele oorlogen die gevoerd waren. Daarom was het mijn bedoeling hen te troosten, zodat zij met volle overtuiging tot de islam en het geloof kunnen toetreden. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: vind je het niet leuk dat de mensen met schapen, geiten en kamelen naar hun huizen zouden terugkeren, terwijl jullie met de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam terugkeren? Bij Allah, de zegen die jij terugneemt is veel groter dan wat zij nemen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: als mensen door één vallei of bergpas zouden lopen en de Ansar in een andere vallei of bergpas, zou ik ervoor kiezen om met de Ansar te wandelen. Dat wil zeggen, ik zou met de groep van de Ansar meegaan. Mensen zijn als mijn bovenkleed, maar de Ansar zijn als mijn innerlijke kleding. Dat wil zeggen, het kleed dat aan het lichaam kleeft. Toen zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: o Ansar, na mij zul je zien dat anderen boven jou worden verkozen. Maar je moet geduldig blijven, totdat je mij ontmoet bij de bron van Kauthar. Dat wil zeggen, we zullen elkaar ontmoeten op de dag der opstanding. Maar er zal u geen wereldse heerschappij worden verleend. Aan het einde bad de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam voor de Ansar en zei: o Allah, wees genadig met de Ansar, wees genadig met de kinderen van de Ansar, en wees genadig voor de toekomstige generaties van de Ansar. De verteller zegt dat terwijl de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam deze toespraak hield, de Ansar bleven huilen tot hun baarden nat waren van de tranen, en ze bleven herhalen: we zijn zeer tevreden met het aandeel van de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, en we zijn er volledig tevreden mee. Soms kan een overhaast uitgesproken woord verstrekkende gevolgen hebben. Hoewel het slechts enkele van de jongere Ansar waren, die ongenoegen toonden over de verdeling die de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had gemaakt. Niet allemaal. Toch waren zulke woorden van ontevredenheid jegens Allah en zijn boodschapper zo onaangenaam, dat de Ansar de gevolgen van dat moment voor altijd met zich mee moesten dragen. Hierover zegt Hazrat Muslim Maud radiyallahu anhu: toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Mekka veroverde, kwamen de mensen van Mekka naar hem toe. Hun ogen waren nog steeds gericht op wereldse zaken, omdat het geloof nog niet volledig in hun was ingebed.
Hierna in een van de gevechten kwam een deel van de oorlogsbuit in handen van de moslims. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verdeelde die buit onder die mensen. Een jonge man uit de Ansar merkte op tijdens zijn bijeenkomst: onze zwaarden druipen van het bloed. Toch heeft de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de rijkdom aan zijn verwanten gegeven. Toen dit ter kennis van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam kwam, riep hij de oudsten van de Ansar bijeen en vroeg hen naar wat hij had gehoord. De Ansar begonnen te huilen en zeiden: dit is gezegd door een onwetende persoon. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde: nee, o Ansar, je kunt zeggen dat wij Mohammed sallallahu alaihi wasallam onderdak hebben gegeven toen niemand hem toevlucht wilde bieden en toen zijn eigen volk hem uit zijn stad verdreef. Toen hij eer en de overwinning behaalde, verdeelde hij de rijkdom onder zijn verwanten. Hierop riepen de Ansar en zeiden: o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, zoiets zeggen wij niet. Toen zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: je kunt het ook op een andere manier verwoorden. Dat degene die Allah heeft aangesteld voor de leiding van de hele wereld, kwam uit Mekka, maar Allah bracht hem naar Medina. En toen opende Allah met zijn eigen macht en kracht Mekka voor hem. In die tijd dachten de mensen van Mekka dat hun gegeven zou worden wat van hen was. De mensen van Mekka gingen weg met schapen en geiten, terwijl de mensen van Medina met de boodschapper van Allah naar hun stad terugkeerden. Toen zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: deze woorden werden inderdaad door een onwetende persoon uitgesproken, maar dankzij hen zul je nu geen wereldse heerschappij meer ontvangen. De beloning van uw diensten zal u alleen bij de bron van Kauthar worden gegeven. Hazrat Muslim Maud radhiyallahu anhu stelt vervolgens: kijk zelf maar, de geschiedenis getuigt dat er 13 eeuwen zijn verstreken en de 14e eeuw gaat ook voorbij. Eigenlijk is die al voorbij. In deze tijd zijn veel naties koningen geworden door de islam. Toch is nog nooit een Ansari koning geworden. Zo kan een enkele uitspraak van één persoon soms verlies betekenen voor een heel volk. Hazrat Muslim Maud radhiyallahu anhu vertelde over dit incident in een van zijn preken en adviseerde de Jamaat. Wat voor ons vandaag de dag nog steeds net zo belangrijk is als toen. Hij verklaarde: degenen die offers brengen met de bedoeling een ambt te verwerven of rijkdom te verwerven, zouden zeker niet naar voren moeten komen om een offer te brengen op mijn oproep. Dat wil zeggen, als reactie op de oproep van de kalif van de tijd. In feite zouden alleen die personen gehoor moeten geven aan deze oproep, die het uitsluitend ter wille van God doen. Ik ben zwak en ziek en kan niemand iets terug doen voor zijn gunst. Ik vraag dus niet voor mezelf. Degenen die op de weg van de Almachtige God geven, moeten dat doen. En de Almachtige God zal hen daarvoor belonen. Men moet zijn vertrouwen stellen op God de Almachtige. Als hij het wil, kan hij de beloning ervan in deze wereld schenken, of hij kan het in het hiernamaals verlenen. In ieder geval is het offer van iemand die het oprecht brengt nooit verloren. Niemand kan het offer van een gelovige verloren laten gaan. Daarom zullen degenen die werkelijk offeren altijd bedacht zijn op God en geen wereldse motieven hebben. Daarom moet men altijd offers brengen ter wille van God de Almachtige, en dat zou ook zo moeten zijn bij het bekleden van welke ambt dan ook. Pas dan zullen zij de ware beloning van God de Almachtige ontvangen. Na het bereiken van een bepaalde leeftijd kan een dergelijke gedachte in de hoofden van de leden van de Jamaat opkomen, dat ze nu voldoende ervaring hebben en al een aanzienlijke tijd in dienst zijn. En daarom zouden ze beloond moeten worden voor hetgeen ze niet krijgen. Ze moeten echter bedenken of ze alleen de beloning in deze wereld zoeken, of ze de ontvangers willen worden van de gunsten van Allah de Almachtige. De Ansarullah Ijtema begint vandaag, en aangezien zulke gedachten op deze leeftijd kunnen ontstaan als gevolg van de ervaringen die ze hebben opgedaan, zou ik tegen de Ansarleden willen zeggen dat als een dergelijke gedachte iemands hart binnenkomt als gevolg van hun ervaring of dienst, dan moeten ze het onmiddellijk mijden en ernaar streven de tevredenheid van Allah de Almachtige te verkrijgen. Bij deze gelegenheid wordt ook melding gemaakt van het ongeduld van de Bedouinen. Terwijl de buit werd verdeeld, verzamelden sommige Bedouinen zich ook rond de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en vroegen om rijkdom. Vanwege de menigte die zich had gevormd, bleef de gezegende mantel van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam aan een doornstruik hangen.
En er werd wat geduwd en getrokken. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei, geef mij tenminste mijn mantel terug. Toen wees de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam naar de doornige bomen en zei, als ik zoveel kamelen had als er doornen aan deze struik zitten, zou ik ze allemaal onder jullie verdeeld hebben. Je zult mij nooit een vrek, een leugenaar of een lafaard vinden. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam heeft de Bedouinen niet berispt voor hun wangedrag. Dan raakte hij van streek. In plaats daarvan glimlachte hij en zorgde prachtig voor hun morele training, terwijl hij hen ook rijkdom verschafte. Terwijl hij dit vermeldt, zegt Hazrat Muslim Maud radiyallahu anhu, na deze gevechten werd de rijkdom die door de overwonnen vijanden als losgeld werd opgegeven en de rijkdom die op de slagvelden achterbleef, verzameld. Volgens de traditie zou de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dit onder het moslimleger hebben verdeeld, maar in plaats van de rijkdom onder de moslims te verdelen, deelde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam het uit aan de mensen van Mekka en de mensen in de omliggende gebieden. Het geloof was onder die mensen nog niet gevestigd en velen van hen waren nog steeds ongelovig. Wat betreft degenen die moslims waren, zij waren pas nieuwe moslims en het was voor hen geheel nieuw om te zien hoe een natie zijn rijkdom verdeelt onder een ander volk. In plaats van deugd en rechtvaardigheid in hun harten te vestigen, vergrootte deze verdeling van rijkdom de hebzucht van sommigen nog verder. Ze vormden een menigte rond de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en begonnen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam lastig te vallen met eisen voor meer. De menigte duwde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in een boom, terwijl één persoon zelfs de mantel vastpakte die over de schouders van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hing. En het begon te draaien, waardoor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam moeite kreeg met ademhalen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei, o mensen, als ik nog iets anders had gehad, had ik het je ook gegeven. Je zult me nooit gierig of laf vinden. Toen ging de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam naar zijn kameel, plukte een van zijn haren en richtte het op, zeggende, o mensen, ik heb zelfs dit haar van jullie rijkdom niet nodig, behalve het 5e deel, die bestemd is voor de regering overeenkomstig de wetten van Arabië. Zelfs dat 5e deel geef ik niet aan mezelf uit, maar aan uw behoeften. Bedenk dat een oneerlijk persoon op de dag des oordeels voor God onteerd zal worden, vanwege zijn oneerlijkheid. Mensen zeggen dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam koning wilde worden. Is dit de relatie tussen een koning en zijn volk? Zou iemand de capaciteit hebben om zijn koning op zo'n manier te dwingen, of een doek om zijn nek wikkelen en hem wurgen? Wie anders dan de profeten van God kunnen zo'n voorbeeld geven? Ondanks het verdelen van alle rijkdom onder de armen, waren er nog steeds een aantal harteloze individuen die de verdeling van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam niet rechtvaardig vonden. Normaal gesproken hield de verdeling van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in dat de khoms, of een 5e deel, apart werd gezet, die de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam naar eigen goeddunken zou verdelen of uitgeven. Hij zou alle resterende rijkdom verdelen onder degenen die aan de strijd deelnamen, met aparte gedeeltes voor degenen te voet en de ruiters. Toen het kwam op de verdeling van de buit van Hunain, vroegen de Ansar zich af, of maakten bezwaar, dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hen niets had gegeven, en het in plaats daarvan aan anderen gaf. Dit roept de vraag op of de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam niets aan degenen die aan de strijd deelnamen gaf, of als hij ze maar hun verdiende deel gaf en de rest van de rijkdom vervolgens aan anderen werd verdeeld. Ons onderzoeksteam heeft zijn mening gegeven en zegt: we hebben de vroege en gerenommeerde boeken over het leven van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bestudeerd. Niemand heeft een duidelijk antwoord op deze vraag gegeven. Een studie van boeken over de geschiedenis en het leven van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam laat echter zien dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam alle deelnemers hun rechtmatige deel gaf, in de vorm van 4 kamelen of 40 schapen, terwijl de ruiters hun deel kregen. Er zijn ook aanwijzingen dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam mensen rijkdom gaf uit de khoms, om hechte banden te smeden. Het is echter ook mogelijk dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam niemand een deel van de buit gaf. Met andere woorden, ze werden niet onder de deelnemers van de oorlog verdeeld volgens de gebruikelijke normen, terwijl alle rijkdom werd verdeeld onder anderen om nauwe banden te bevorderen.
Dit wordt ondersteund door verschillende boeken over de geschiedenis en het leven van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Er is een fragment van Hazrat Muslim Maud radiyallahu anhu dat een soortgelijke indruk wekt. Zoals net vermeld zegt hij: na deze gevechten werd de rijkdom die door de overwonnen vijanden als losgeld werd opgegeven en de rijkdom die op het slagveld was achtergelaten, verzameld. Traditioneel gezien zou de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dit onder het moslimleger hebben verdeeld. Maar in plaats van de rijkdom onder de moslims te verdelen, deelde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam het uit aan de mensen van Mekka en de mensen in de omliggende gebieden. Er zijn overleveringen vastgelegd in de ahadith dat tijdens de verdeling van de buit een Bedouin naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ging en zei: O Mohammed sallallahu alaihi wasallam, vervul wat u mij beloofd hebt. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: verheug u. De Bedouin zei: u hebt me al vaak gezegd dat ik me moet verheugen. Met andere woorden, hij zou dit zeggen, maar hem niets geven. Zijn reactie was zeer onaangenaam voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en hij keerde zijn gezegende gelaat van hem af. Abu Musa al-Ash'ari en Bilal stonden daar. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam keerde zich tot hen en zei: hij heeft geweigerd het goede nieuws te aanvaarden. Nu moet jij het aanvaarden. Toen ze dit hoorden, zeiden ze allebei meteen: O boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, wij accepteren het. Toen vroeg de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam om een kom water, waarmee hij zijn handen en gezicht waste. Toen gaf de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam het resterende water aan Hazrat Abu Musa en Hazrat Bilal en zei: jullie moeten dit water drinken en het over jullie gezicht en borst gieten en jullie verheugen. Dus pakten ze de kom en deden precies dat. Op dit moment was er ook een unieke uiting van oprechtheid van de nobele vrouwen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en een inzicht in het zoeken naar zegeningen van zijn gezegende persoonlijkheid. Er staat geschreven dat de moeder der gelovigen, Hazrat Salama radiyallahu anha, zich in een nabijgelegen tent bevond. Het lijkt erop dat dit hele incident plaatsvond in de buurt van de tent van Hazrat Salama. Achter een sluier zei ze tegen de twee metgezellen, Hazrat Bilal en Hazrat Abu Musa: bewaar wat water voor je moeder. Daarom bewaarden ze ook wat water in de kom voor Hazrat Salama. Er wordt overgeleverd dat een persoon naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ging en hij zag een zeer grote kudde schapen die zich in een vallei tussen twee bergen bevond. Hij zei tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: geef mij dit. Zonder enige aarzeling gaf de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam het hem. Hij bracht de kudde naar zijn volk en zei: O mensen, geloof in Mohammed sallallahu alaihi wasallam. Hij is zo gul dat hij niet bang is voor armoede of honger. Historici hebben geschreven dat dit incident ook van hetzelfde moment is. Dit is ook een overlevering uit de hadith. Hoe dan ook, er zijn nog meer incidenten die ik in de toekomst zal delen, als God het wil. Op dit moment wil ik enkele overleden leden noemen. En ik zal ook het begrafenisgebed leiden na het vrijdaggebed. De eerste vermelding is van de gerespecteerde Fahimuddin Nasir Sahib, die als missionaris van de gemeenschap in Roemenië diende. Hij overleed onlangs op 52-jarige leeftijd. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Door de genade van Allah was hij een Musi. Ahmadiyyat trad toe tot zijn familie via zijn overgrootvader Hazrat Mirza Ilmdeen Sahib, die de eer had om per brief trouw te zweren aan de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam. In de buurt van Qadian in het dorp Lodi Nangal keerde de imam van de moskee Noor Muhammad Sahib terug nadat hij trouw had gezworen aan de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam en kondigde in zijn dorp aan: de imam Mahdi is gekomen en hij is waarachtig, aanvaard hem. Onder degenen die per brief trouw zwoeren was Mirza Ilmdeen Sahib. Fahimuddin Nasir Sahib studeerde in juni 1996 af aan Jamia. Hij werd eerst op verschillende plaatsen in Pakistan benoemd en specialiseerde zich later in het commentaar op de Koran. In 2006 werd hij naar Roemenië gestuurd, waar hij tot aan zijn dood bleef dienen. Zijn vrouw Nasira Fahim schrijft:
Hij was een voorbeeldige echtgenoot die mijn emoties en gevoelens kon waarnemen zonder dat ik een woord hoefde te zeggen. Hij was een zeer zorgzame vader. De belangrijkste aspecten van zijn leven bevatten een sterke band met Allah Almachtige, vertrouwen in Hem, aanbidding, gebed, geduld, volharding, wijsheid, tolerantie en passie voor het dienen van het geloof, een sterke verantwoordelijkheidsgevoel en stiptheid bij het vervullen van zijn taken. Hij had een diepe en loyale gehechtheid aan Khilafat. Voordat hij aan enig persoonlijk of jamaatwerk begon, zou hij aan de Khalifa schrijven om begeleiding. En hij zou de leden van de gemeenschap en zijn eigen kinderen opleiden door zijn persoonlijke voorbeeld. Zijn manier van lesgeven, van uitleggen, was uitstekend. Hij was regelmatig in het op tijd bidden en het was zijn vaste gewoonte om tahajjud en vrijwillige gebeden te verrichten. Zelfs toen zijn ziekte zo hevig was, bleef hij aandachtig over zijn gebeden. Tegen het einde, toen zijn ziekte ernstig werd, had hij kanker gekregen. Zelfs spreken werd moeilijk, maar hij gewaarde naar een notitieboekje en schreef aanbidding en gebed voor Allah Almachtige. Buig in elke tegenslag en beproeving voor zijn drempel. Hij adviseerde zijn vrouw en kinderen dat wat er ook gebeurt, verlaat nooit de deur van Allah. Hij adviseerde altijd om alleen God te vertrouwen, een levende relatie met hem op te bouwen en met hem bevriend te worden, want hij zal u in moeilijkheden nooit alleen laten. Hij zou nooit een kans om te preken of de gemeenschap te introduceren onbenut laten. Hij had altijd literatuur en folders bij zich die de jamaat introduceerden. Zelfs toen hij artsen in het ziekenhuis bezocht, bracht hij de boodschap van de islam aan hen over en zou diepe dankbaarheid uiten, zeggende: ik heb vandaag ook tot de artsen kunnen preken. Hij had altijd een glimlach op zijn gezicht. Hij was een buitengewoon sociaal en door zijn aard wist hij iedereen die hem ontmoette voor zich te winnen. Toen zij hoorden van zijn overlijden, huilden Roemeense buren die vlakbij het missiehuis wonen en gaven uiting aan hun diepe verdriet. Ook tijdens zijn ziekte bleef hij zijn officiële taken uitvoeren. 2 dagen voor zijn overlijden, hoewel zijn gezondheid extreem zwak was, het was moeilijk om te ademen en eten en drinken waren moeilijk. Hij schreef nog steeds jamaatbrieven en beantwoordde dringende e-mails en gaf zelfs nog een laatste dringende antwoord. Zijn wens was dat de gemeenschap in Roemenië sterk zou worden en hij streefde hiernaar met behulp van voorzichtige strategieën die waren aangepast aan de nationale omstandigheden. Hij zou tegen zijn kinderen zeggen: uw karakter en gedrag moeten op zichzelf een middel worden om de islam te verspreiden. Hij wilde de vertaling van de heilige Koran in het Roemeens voltooien. Ongeveer 1,5 deel was voltooid, maar andere taken stonden verdere vooruitgang in de weg. Op dezelfde manier was hij begonnen met het vertalen van de boeken van de beloofde Messias ﷺ. Lokale Roemenen van verschillende beroepen die hem ontmoeten zouden zeggen dat zijn taal verfijnd en literair is, het soort taal dat professoren op de universiteit gebruiken. Ze merkten op: we hebben nog nooit een niet-Roemeense zo'n mooie en verfijnde taal zien spreken. Hij beheerste deze taal zeer goed. Zijn moeder, Safia Begum, zegt dat zijn beide grootouders van moederskant metgezellen waren van de beloofde Messias ﷺ. Ze voegt eraan toe: hij bezat uitstekende moraal, iedereen getuigt hiervan. Allah Almachtige had hem gezegend met vriendelijkheid, geduld en een passie om zijn geloof te dienen. Hij was een zeer gehoorzame zoon. Ze vertelt over een droom die zijn vader had voor zijn geboorte. Hij droeg een kind en op zijn voorhoofd waren een halve maan en een ster. Ze zegt: toen hij missionaris werd, realiseerden we ons dat, zo God het wil, op een dag hij inderdaad zou schitteren. In 2006 ging hij naar Roemenië en werd zo de eerste missionaris van Roemenië. Hij leerde de taal op een zeer hoog niveau en behaalde zelfs een diploma. Hij heeft grote diensten bewezen aan de Jamaat door de registratie ervan veilig te stellen, het oprichten van het missiehuis, en hij rustte niet voordat hij de taken van die dag had volbracht.
Zijn broer Rafiuddin zegt: na het 4e middelbaar heeft hij zelf Jamia gekozen, zonder dat iemand hem iets heeft verteld. Hij vervulde zijn leven toewijding op voortreffelijke wijze en in ware geest. Hij heeft nooit verlof genomen, behalve 1 keer toen onze jongere zus overleed. Zijn zoon Mirza Labid zegt: toen ik werd toegelaten tot de medische universiteit, had ik het moeilijk en maakte me zorgen of ik mijn studie wel zou kunnen afmaken. Hij belde me dagelijks om mij te bemoedigen. Hij drong er bij mij op aan om de Rood Sharif te reciteren, om wakker te worden voor tahajjud, om te bidden en ijverig te werken. Op deze manier gaf hij mij enorm veel bemoediging. Zijn andere zoon Danish zegt: iedereen die hem ooit heeft ontmoet, als ze horen van zijn overlijden, huilen ze en zeggen: hij was een zeer vroom en godvrezend man vol mededogen. De missionaris uit Letland schrijft: de overledene was hardwerkend, beleefd en vrolijk. Zijn nederigheid, bescheidenheid en eenvoud maken hem bij iedereen geliefd. Hij had een aangenaam karakter en was altijd vrolijk. In Roemenië waren er ook studenten uit andere landen die voor onderwijs gekomen waren. Hij toonde hen veel genegenheid en zorg. Een van deze studenten aan een medische universiteit, Tasvir Javed, nu arts, vertelt: voor de spirituele training van studenten reisde hij lange uren per trein of bus naar universiteiten en hogescholen, waar Ahmadi-studenten studeerden. Hij was zo voorzichtig met de fondsen van de Jamaat, dat hij zelfs karton en andere materialen verzamelde om zelf een podium te bouwen. Om geld van de Jamaat te besparen. Zelfs in de laatste fase van zijn ernstige ziekte bleef hij bidden, ondanks grote moeilijkheden. Hij was een man van grote eenvoud en nederigheid. Hij streefde ernaar om deze eigenschappen van edelmoedigheid en bescheidenheid ook aan zijn kinderen bij te brengen. Roman Shams uit Roemenië vertelt: de examens waren ontzettend moeilijk en ik twijfelde of ik het zou halen. Maar Rabbi Sahib stelde mij gerust en zei: maak je geen zorgen. Een week voor het examen zal ik u een aantal belangrijke punten op een zodanige manier uitleggen dat je, als God het wil, zult slagen. En daar heeft hij veel profijt van gehad. Adil Adrian Moussat, een nieuwe bekeerling uit Roemenië, schrijft: ik heb ooit de overledene naar het ziekenhuis gebracht. De volgende dag vroeg hij mijn hulp bij een taak die verband hield met de Jamaat, waarvoor we naar een nabijgelegen stad moesten reizen. Tijdens onze reis spraken we over verschillende onderwerpen. Op een gegeven moment zei Rabbi Sahib in een moment van diepe emotie tegen mij: mocht mij iets overkomen, God verhoede, dan wil ik hier begraven worden, opdat men zich herinnert dat ik hier heb gewoond en door de genade van Allah een positieve transformatie op deze plaats teweeggebracht heb. Hij schreef verder: ondanks zijn verslechterende gezondheid bleef hij onvermoeibaar doorwerken op zijn laptop. Hij schreef zelf brieven om zijn werk voor te kunnen zetten. Zijn bezorgdheid was altijd gericht op de dienst aan Gods religie en het welzijn van anderen. Tot aan zijn laatste ademtocht heeft hij nooit aan zichzelf gedacht. Hij vertelt verder: ik heb gezien hoe Rabbi Sahib zijn tijd en slaap opofferde voor anderen. Ik heb hem nooit een negatief woord over iemand horen zeggen. Met diepe emotie en tranen bad hij niet alleen voor zijn familie, maar ook voor de leden van onze Jamaat in Roemenië. Hij heeft nooit ook maar 1 dag vrijgenomen, noch heeft hij ooit extra rust gezocht, zeggende dat het zijn plicht was om de Jamaat met het uiterste van zijn capaciteiten te dienen. Zelfs als dat betekende dat hij zijn gezondheid of slaap moest opofferen. Hij stelde zijn volledige vertrouwen in Allah de Almachtige en moedigde anderen vaak aan om overvloedig te bidden en volledig te vertrouwen op goddelijke hulp. De nieuwe bekeerling vertelt verder: voor mij was Rabbi Sahib niet alleen een missionaris, maar hij was als een vader. Hij was een uitzonderlijke spirituele gids en een goede vriend. Dit zijn de kwaliteiten van een missionaris die deze nieuwe bekeerling heeft geschreven. Het is zo'n morele training en persoonlijk voorbeeld
dat prediking en terbiyat effectiever maakt en vruchtbare resultaten oplevert. Hij gaf zijn leven in een vreemd land omwille van het geloof en in die zin is hij een martelaar. Tot aan zijn laatste ademtocht bleef hij trouw aan zijn verbond van toewijding en vervulde deze op de prachtigste wijze. Ik zag ook dat hij altijd een glimlach op zijn gezicht had. Hazrat Musleh Maud radiyallahu ta'ala anhu noemde ooit Maulwi Ubaidullah Sahib, die overleed tijdens zijn dienst in Mauritius. Terwijl hij hem noemde, adviseerde Hazrat Musleh Maud radiyallahu ta'ala anhu de Jamaat dat zulke individuen de rang van martelaar bereiken en dat de Jamaat lessen uit hun leven moet trekken. Zeker, de overleden Fahim Nasir Sahib belichaamde dezelfde geest, wat als voorbeeld dient, vooral voor levend toegewijden. Mogen Allah de Almachtige zijn status verheffen en geduld schenken aan zijn vrouw, kinderen en moeder. De tweede vermelding is van de gerespecteerde Abdul Alim Faruqi Sahib, zoon van Abdul Rashid Faruqi Sahib uit Canada, die onlangs is overleden. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. De overledene was een Musi. Zijn dood vond plaats toen 3 gewapende personen zijn huis binnendrongen terwijl hij in zijn kamer sliep. Zijn vrouw en 3 kinderen waren beneden. Zijn zoon was ook op zijn kamer. De overvallers namen ieders telefoon mee. Toen de overledene het geluid hoorde, werd hij wakker. Een van de aanvallers kwam zijn kamer binnen en toen de overledene hem probeerde te confronteren, sloeg de aanvaller hem met een wapenstok op zijn neus en schouder voordat hij vluchtte. Terwijl de overledene naar de kamer van zijn zoon liep, vuurde een andere indringer die bij de trap stond 2 schoten af. 1 kogel raakte zijn hart en kwam er aan de andere kant weer uit. Hij overleed ter plekke. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. De overledene was een achterkleinzoon van 2 metgezellen van de beloofde Messias salam, Hazrat Maulwi Qudratullah Sahib Sanori en Hazrat Maulwi Muhammad Hussain Sahib. Hij was een toegewijd en actief lid van de Jamaat. Was regelmatig in de 5 dagelijkse gebeden en tahajjud. Hij was gepassioneerd in het prediken en kreeg de kans om te dienen als plaatselijke secretaris voor tabligh in zijn plaatselijke Jamaat. Toen hij overleed was hij voorzitter van de plaatselijke Jamaat. Hij laat zijn vrouw, 1 zoon en 3 dochters achter. Zakaria Khan Sahib, die hoofdmissionaris en tevens een familielid van hem is, schrijft: hij had een zeer vroom karakter en was een behulpzaam persoon. Zijn vrouw zegt dat hij regelmatig de tahajjud verrichtte. Hij verrichtte de 5 dagelijkse gebeden met volledige toewijding en aandacht. Hij was een gepassioneerd prediker en ondanks zijn persoonlijke betrokkenheden was hij dag en nacht bezig met het werk van de Jamaat. Hij zou actief financiële offers brengen. Hij had een diepe loyaliteitsband met Khilafat. Zijn vrouw Mariam Sahiba heeft geschreven dat hij een goede echtgenoot was, van wie ze veel leerde in het leven. Hij was erg enthousiast over tabligh en zijn passie ervoor was verbazingwekkend. Hij bedacht voortdurend nieuwe plannen voor tabligh en streefde ernaar deze uit te voeren. Ze schreef ook over zijn band met Khilafat. Hij behandelde zijn buren en de mensen uit de buurt met grote vriendelijkheid en iedereen bewonderde hem. Hij was vrolijk en meelevend. Thuis bad hij altijd samen met anderen en hij zou zijn kinderen aanmoedigen hetzelfde te doen. Zijn dochter Uzma zegt: dat hij belangstelling toonde voor de kleinste zaken en zelfs voor de grootste noodzakelijkheden. Hij bracht zijn tijd door met zijn werk of met het werk van de Jamaat. Toch, wanneer hij zich voor de nacht terugtrok, bezocht hij onze kamers en informeerde naar ons hoe onze dag was verlopen en of we hadden gebeden. Hij vertelde ook over zijn eigen dag en zo ontstond er een vriendelijke sfeer bij ons. Zijn zoon Kazim zegt dat hun vader voor hen een rolmodel was. En hij stelt: ik zal, zo God het wil, ernaar streven in zijn voetsporen te treden. We gingen elke zondag voor tabligh en waar de gelegenheid zich voordeed, zetten we tablighkraampjes op. Hij heeft mij ook geholpen de heilige Koran uit mijn hoofd te leren.
Hij was de neef van Shajar Faruqi Sahib die hier woont. Hij heeft hetzelfde geschreven en al deze kwaliteiten genoemd. Hij beweert dat hij een puurhartig persoon was met een nobel karakter en uitstekende moraal bezat. Allah de Almachtige stelde hem ook in staat om de Umrah te verrichten. En ook daar merkten mensen op dat zijn toewijding en focus en aanbidding het meest prijzenswaardig waren. Hij was altijd bezorgd over de opvoeding van zijn dochters. Toen een van de dochters 15 jaar oud was, vroeg hij me of hij haar een telefoon moest kopen of niet. En toen ik hem aanwijzingen gaf, handelde hij ernaar. Hij onderzocht elke zaak met grote aandacht. Naast de verplichte chandas zou hij ook graag offers brengen op andere financiële gebieden. Hij stuurde ook grote sommen geld naar Pakistan om de armen te helpen. Zijn moeder zegt: mijn zoon was een toegewijde van de Jamaat en had een immense liefde voor Khilafat. In alles gaf hij voorrang aan de waarheid. Hij behandelde jong en oud met liefde. Hij had een grote passie voor tabligh en ging elke zondag met dit doel naar buiten. Hij was regelmatig in tahajjud en stond altijd klaar om anderen te helpen. Hij was zo gretig voor het gebed in congregatie, dat hij mij soms van zijn werk belde en zei: als je nog niet hebt gebeden, wacht dan op mij. Ik kom en we zullen samen aanbidden. Mogen Allah de Almachtige hem vergiffenis en genade schenken. Mogen hij geduld schenken aan zijn moeder, vrouw en kinderen. Mogen zijn kinderen zijn rechtvaardige voorbeeld volgen en zijn vrome wensen vervullen. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.